van de spanning. Een kolkend Tialf. Door die. De mat Joen Woenwurre van de Bulldogs Luik. Ik heb er alle vertrouwen in. Wat zit het nou, zo'n wedstrijd voor jou? Ja, nou, we zitten hier vol spanning en we hopen dat ze het redden. Maar het wordt nog wel heel zwaar. Ja, voor Lennart Vosmer. Ah, Denk de oma. met de trotse oma. Ja, tuurlijk. Ja. En dan moet hij nog even scoren. En kunt u nog even voordoen hoe je dan doet als hij scoort? Ja, tuurlijk. In de eerste periode krijgen de Junus Flyers de meeste kansen. Maar het team van Mike Neesen weet dat de teleurstelling van de fans in Tialf net te scoren. Dat doet er alles aan om haar ploeg te helpen. Krijgen wij er ook een opleving van, dan krijg je altijd wel een stukje keepervel. Want als dan krijg je in de bankjes en eerst het hele publiek houdt een extra boost wanneer het weer op het ijs komt. Het giet soms hier een hut. Bikkelhut. Ja, zeker in een play-off serie weet je gewoon dat je elkaar vaker tegen gaat komen in een korte tijd. Dus dan is het gewoon elke check die je uitdeelt, wil je gewoon iemand, wil je natuurlijk iets doen. Ik denk dat we in ieder geval wel goed begonnen aan de wedstrijd. We wisten natuurlijk dat het alles of niets was vandaag. Ik denk dat we vanuit ons wel vrij goed erbovenop zaten. Goede druk op Luik. Veel kansen. Ja, dat ook. Ja, dan gaan ze er niet in. En ook in de tweede periode houden beide ploegen elkaar lang in liekwicht. Und dit moment. 4 in die tweede periode is het dan dogsraak voor de Bulldogs Luik. Brian Kolodjicic brengt de supporters van de Belgen op de banken. De Junus Flyers gaan in de tweede periode op ziek naar de liekmakker. Maar alles wat ze hadden storten ze haar op de rivaal uit België. Maar de goal valt aan de orenkant. Joren de Smet maakt het nij. Een vluggetje in onval, de 0-2. I think we had 4 or 5 pucks that were on the goal line right next to it. It was very energetic. Yeah, and we just didn't get that puck to go over the goal line, and I think at that point late in the game you start pushing and you give up some offense against just trying to create more yourself. Het is dan alles of niet. Witte ek de fans. In de slotfase nemen de Flyers een soort risico. Terug goalie Martijn Oosterwijk van het Easter Helien. En daarvan profiteert dan hier Brian Henry. En zag je het boek van dit seizoen dan definitief dicht. En stiet coach Mike Neesen mij lege handen. Yeah, I think you're always disappointed. I think it's mixed emotions. You're not disappointed in the group and their effort at all. I think you're proud of that and proud of accomplishing getting here. Het is zuur. De wedstrijd zelf net niet erin. Een paar keer op de goallijn gehad. Ja, als hij een keer erin valt, dan is het een andere wedstrijd. Maar het gebeurt vandaag. Luik is denk ik sowieso wel een rivaal van ons geweest in de afgelopen jaren. We zijn ze eigenlijk altijd tegengekomen in de play-offs. Vorig jaar in de finale ook. Dus ik denk dat de rivaliteit er wel altijd is geweest. Goeie ze de titel wel? Natuurlijk niet. Ja, ze hebben gewonnen, dus ja, ze hebben het verdiend nu. Maar natuurlijk wil je je eigen team zien winnen. Hoe lang wordt het straks bij het verwerkje van zo'n verlies? Dat denk ik er een beetje van, nou, de ene keer langer dan de andere keer. En nu hebben we het rijke Flan, dus ik denk dat dit wel één bloed hing. Zijn er nog zaken die in het publiek zeiden was? Nou, ik wil ze heel erg graag bedanken natuurlijk. Alle fans, alle meesten die mij genoten ik naar het uitwedstrijden, hartstikke bedankt. Wij werden daar heel erg blij van. Speelden het door een volle hudder. En ja, let's go en get terug naar Oranje. Sterkte. Dankjewel.